Op maandag werden op Raceway Venray de Pinksterraces georganiseerd. Er werd weer geraced in diverse klassen. Iets wat straks misschien wel mogelijk is voor iedereen. Maandag was het weer een drukte van belang op Raceway Venray. De Pinksterraces stonden op het programma. Een dagje boordevol spektakel. In diverse klassen werd er weer gestreden om de ereprijzen. Bij de hot rods zit het publiek letterlijk op het puntje van de stoelen als deze wagens over de kwart oval rijden. Verder zag het publiek op deze baan ook de dames en heren in de Formule 2 Stockcar en de grote broer de Stockcar Formule 1. Hadden we vorig jaar nog de BRL-auto's die op de half-mile oval reden? Dit jaar kon het publiek genieten van de nieuwe klasse, de LMV8. Een van de rijders in deze klasse is Barry Maassen, zoon van circuit-eigenaar Harry Maassen. LMV8 raceklasse is een NASCAR-achtige klasse die in Venray op dit circuit rijdt en in Warneton. Alleen in Warneton rijden ze onder een ander reglement als hier. Dat heeft met gewicht te maken, binnengewicht, totale gewichten van de auto. Daar zit een beetje verschil in. De auto's lijken op een NASCAR. Het chassis is ook bijna net als een NASCAR gebouwd. Het zijn Amerikaanse chassis, Amerikaans model, Amerikaanse motoren. Het is eigenlijk 3 stapjes onder de NASCAR. Tijdens de Pinksterraces zagen de bezoekers een nieuw gezicht in deze raceklasse. Allard Kalf is in de racewereld geen onbekende. Allard behaalde de meeste bekendheid met de presentatie van RTL Formule 1. In mei was deze coureur al op Raceway Venray om alvast de sfeer te proeven en de toekomstige racecollega's af te tasten. Het is wennen. Het is niet makkelijk. De eerste paar rondjes dacht ik van nou, die muur staat wel heel dichtbij. En hij gaat niet verder weg staan ook. Dus, maar als je veel rijdt, en ik heb eigenlijk te weinig getraind voor mijn gevoel. Maar ja, als ik waarschijnlijk nog 200 ronden gereden had, had ik dat ook gezegd. Dat ik meer had willen trainen. Dus wat dat betreft heb je altijd te weinig getraind. Maar ik begin me wel meer en meer thuis te voelen op die baan. En ik wil gewoon lekker mijn rondjes rijden vandaag. En dan kijken waar het schip strandt. Maar ik heb helemaal geen illusies om het podium te halen of zo. Maar het is wel heel apart. Allard Kalf mag dan geen illusies hebben. Barry Maassen heeft deze zeker wel. Hij heeft zich voor 2014 zeker een doel gesteld. Mijn doel is om bij de eerste 3 in het kampioenschap te komen. En ik hoop het kampioenschap te halen, maar dat wordt moeilijk. Want er zijn 2 auto's die zijn heel erg snel. Dat wordt een moeilijk verhaal om die bij te houden. We zijn wel bezig om deze auto te gaan veranderen richting die andere 2. Maar dat is moeilijk. Vader van Barry en circuit-eigenaar Harry Maassen mag maar weer wat trots zijn. Vele bezoekers passeerden de poorten van Raceway Venray. Nou, het kan altijd nog beter. Ik ben pas tevreden als het helemaal vol zit. Het zit nu nog niet helemaal vol. Maar daar wordt hard aan gewerkt en we zijn volop bezig met de marketing. Daar hebben we ook iemand voor aangetrokken. En ik denk dat er nog veel meer met dit circuit mogelijk is. Er wordt dus flink bekeken wat er met het racecircuit mogelijk is. De komende tijd zullen er naast races ook andere activiteiten georganiseerd worden op Raceway Venray. Denk bijvoorbeeld aan het laatste weekend in juni is er een lichtfiets-evenement. Waarbij er ook een wereldrecord lichtfiets wordt georganiseerd. Daarnaast willen we eigenlijk wat meer het racecircuit op de kaart zetten. Door teambuildingsactiviteiten aan te gaan bieden. Voor groepen dat er diverse activiteiten zijn. Kinderfeestjes, rondleidingen. En daarnaast zal het ook mogelijk zijn om onder begeleiding te gaan rijden op de baan. Dus dat zijn allemaal activiteiten die georganiseerd kunnen gaan worden. Om meer bekendheid aan deze extra activiteiten te geven, wordt er nu hard gewerkt aan een vernieuwing van de website www.racewayvenray.com, waarop arrangementen en mogelijkheden van het circuit te vinden zullen zijn. Ik hoop eigenlijk dat we naast die 11 racedagen die hier nu al zijn, dat we eigenlijk door de week gewoon een heleboel leuke extra activiteiten plus weekenden kunnen gaan organiseren. Zodat er eigenlijk hier echt een levendig circuit komt met veel leuke extra activiteiten.
Het Duitse Oorlogskerkhof en het Jongerenontmoetingscentrum in IJsselstein hebben vergevorderde plannen voor de bouw van een tolerantiepaviljoen. Redenen zijn de toenemende populariteit en hoge bezoekersaantallen die zorgen voor de nodige druk op de ruimtes van het JOC. Door een nieuw paviljoen te bouwen wordt een plek gecreëerd waar dagactiviteiten voor schoolklassen kunnen plaatsvinden. Maar daarnaast kunnen er lezingen gehouden worden en is het een ruimte om te lezen en studeren. Het tolerantiepaviljoen moet de bezoekers uiteindelijk aan het denken zetten. Nou, de nieuwbouw moet brengen dat een bezoeker die hier naartoe komt steeds weer terug kan komen, omdat er iedere keer wat anders in gebeurt. En de nieuwbouw moet brengen dat je niet alleen de begraafplaats opgaat, maar ook de begraafplaats opgaat en zeker weer verlaat en weet waar het om gaat, waarom die begraafplaats er is en wat er aan vooraf gegaan is. En misschien zelfs gaat nadenken wat jouw rol kan zijn dat zoiets niet meer kan gebeuren. Dat moet het gaan brengen. In totaal gaat de nieuwbouw 1 miljoen euro kosten. Dat geld moet nog bij elkaar worden gehaald door middel van subsidies, nationaal, maar ook Europees. De stichting heeft er vertrouwen in dat dit haalbaar is. Het streven is om volgend jaar al te starten met de realisatie. Ja, wij vinden 2015 een erg mooi jaar om de eerste steenlegging te doen. En 2015 is heel Nederland 70 jaar bevrijd. En nou, dat komt dan eigenlijk heel mooi bij elkaar. De naam van de nieuwbouw, het Tolerantiepaviljoen, is overigens een werktitel. Wat de uiteindelijke naam wordt, is nog niet bekend. Gisteravond vond in de Schouwburg de verkiezing Zakenvrouw van Noord-Limburg 2014 plaats. 2 van de 3 finalisten komen uit Venray. Na een spannende avond waarbij buiten de stemmen van de jury ook de stemmen van het publiek voor 1/3 meetelden, heeft Carolina Swoboda van Otto Workforce de award voor Zakenvrouw Noord-Limburg 2014 gewonnen. Nou, ik heb het nooit verwacht dat ik het word. Stiekem wel ergens gehoopt, maar ik ben zo trots eindelijk op mezelf dat ik het heb bereikt. Een soort bekroning op mijn werk wat ik de laatste jaren heb gedaan en mijn eigen ontwikkeling. Behalve Swoboda waren ook Mariet Jansen van Lelycenter in Leunen en Rini Leenders van Paspartout in Meijel genomineerd. Het was een geweldige avond. Complimenten aan de organisatie. En ja, een verdiende winnaar in Caroline. Heel bijzonder, maar ik denk dat het mooiste is dat het weer het vrouwelijke ondernemerschap onder de aandacht heeft gebracht. En ja, ik ben heel trots dat ik daar aan bij heb mogen dragen. Ik wil in ieder geval uitstralen dat een vrouw in techniek heel goed mogelijk is. Gebruik je enthousiasme, gebruik je verbeelding en ga er gewoon voor. En ik zou het mooi vinden als er heel veel vrouwen zijn die dat er vanavond uitgehaald hebben en denken van ja, misschien is het wel mogelijk. En dat stapje, dat duwtje in de rug hebben gehad. De verkiezing werd dit jaar voor de 3e keer georganiseerd door Stichting Zakenvrouw Noord-Limburg met als doel vrouwelijk ondernemerschap te stimuleren en te ontwikkelen. Ik denk dat het een ontzettend mooi initiatief is. Het wordt ook professioneel begeleid. En ik wil daar wel een bijdrage aan leveren om vrouwen te stimuleren om toch het lef te hebben om te gaan ondernemen. De winnende zakenvrouw is een inspirerend voorbeeld voor ondernemende vrouwen in onze regio. Waar ik mijn toekomst zie is daar wat meer balans te krijgen met mijn privéleven. Dat is altijd mooi gezegd, want als je aan de top van het bedrijf staat, is het gewoon hard werken. Maar ik wil ook daarnaast veel meer doen voor het vrouwelijke ondernemerschap. Hier in deze regio voor natuurlijk Noord-Limburg, maar ook voor de internationale vrouwen die hier in Nederland actief zijn en die niet aspergesteksters zijn, maar die ook veelal nieuw al hoge functies bekleden.